In het hart van het Zuid-Limburgse Heuvelland, aan de rand en buitengebied van het dorp Nut, vindt u brasserie en bed and breakfast De Pletsmolen. De locatie waar de Bourgondische cultuur, rust en ontspanning elkaar ontmoeten. De Pletsmolen is van oorsprong een door water aangedreven bovenslagmolen gelegen aan de Platsbeek. De gebouwen zijn deels behouden gebleven en hierin is onze bed and breakfast gevestigd. Binnen de bed and breakfast bevinden zich 8 sfeervol ingerichte kamers. Elke kamer heeft een eigen terras met landelijk uitzicht. Al onze kamers beschikken over comfortabele boxspringbedden en zijn voorzien van eigen douche en toilet. Geniet van een heerlijk ontbijt, uitgebreide lunch of een Bourgondisch diner in onze brasserie en maak kennis met de Limburgse authentieke keuken. Onze uitgebreide menukaart laat u versteld staan van de ruime keuze aan lekkernijen die onze kok graag voor u klaarmaakt. Ook voor een heerlijk drankje of kleine versnapering bent u bij de Pletsmolen op het juiste adres. Brasserie en bed and breakfast De Pletsmolen is gelegen in het hart van het Zuid-Limburgse Heuvelland en op korte afstand van steden zoals Heerlen, Maastricht en Valkenburg. Zo zijn er tal van recreatieve mogelijkheden vanuit de Pletsmolen. Wandel of fiets langs pareltjes van typisch Zuid-Limburgse bezienswaardigheden. Verscholen tussen de mosgroene heuvels flonkert het mergelstadje Valkenburg en Terme 2000. Of breng een bezoek aan het Drielandenpunt, waar België, Duitsland en Nederland op één punt bij elkaar komen. Ga shoppen in Maastricht en ontdek de Bourgondische oude binnenstad. Kom dan tot rust op ons uitgebreide terras, waar u kunt genieten van diverse bieren op de tap, lokale lekkernijen of een heerlijk kopje koffie met Limburgse vlaai. Een aanrader is ons eigen Pletske, een heerlijk glas bier speciaal gebrouwen voor de Pletsmolen. Laat u verleiden door de Limburgse gastvrije cultuur, waar rust en ontspanning elkaar ontmoeten. Graag tot ziens bij het brasserie en bed and breakfast De Pletsmolen.